Yo mensen, tof ik kijk naar GV, mijn kanaal. Die zien het aan de titel. Normaal gezien, mag je van het normaal, moet het dat ook hierin zitten, want je weet nooit hè, met inpak en zo. Maar normaal gezien zit hier mijn nieuwe micro in. En jullie vragen je misschien af, hoe komt het dat ik weer een nieuwe micro heb? De vorige unboxing video die we jullie hebben gezien, heb ik ook een micro gekocht. Ja, ik ben er niet zo tevreden van, maar als er nog nieuwe kooi is, linkje staat in de beschrijving van. Dan gaan we ook allemaal proberen. Dat zoek ik jezelf. Als er nog online zijn, anders kun je gewoon eens even door mijn tweedehands profiel. En dat staat er ook ergens bij de, alle links van sociale media en zo. Dat er ook van mijn tweedehands. Gewoon allemaal tweedehands zoekertjes. Mijn hele account zou ik maar zeggen. Alles wat ik erop heb gezet, heb ik ook een link van je plaats. Dus anders kun je daar nog even door kijken als je iets wil hebben van mij. Maar anders, als de micro nog niet verkocht is, dan staat ook het linkje van dat zoekertje. Nog erin, kan dat ik laat dat gewoon al erin staan, maar kan dat die dan in de tussentijd, als die video online dan verkocht is, maar ja, dan zal we aangeven dat zoekertjes verlopen of het bestaat niet meer ofzo, als je dat zou klikken. Dus dan kun je even kijken van, als we, ja, gewoon even die andere micro hebben, die denk ik wel nog goed hoor, die andere micro, maar alleen, ja, het is gewoon niet mijn ding. Dus daarom heb ik weer een nieuwe studio of gaming micro gekocht en laten we dan uiteraard uitpakken. Ja, dat is weer zo lastig. Zo. Ja. Even een moment, dan moet ik doen. A few moments later. Epa. Oh. Oh, wat staat hier aan de kant? En hij go. Dat is een vierkantige dit keer. Hieronder. Is een nieuwe studio microfoon is dit, mijn jong. Laten we dan even openmaken. Nou, even dingen. Ik geloof dat ik even schoenen. Zo, die sticker is eraf. Je weet het. En daar go, die is er ook vanaf. Terug, daar go. En dan hebben we hier, maar liefst, de microfoon die we zelfs gaan installeren. Kijk, jongens, en dit voelt ook wel kwaliteit aan. RGB ligt er weer uiteraard. Okidoo. Hier hebben we dan de kabel. Dat doe je wel van. Zo. Oké, ik ga hem even installeren en dan ga ik zelfs jullie rondhouden, dan zie ik, knip er wel even. Ik ga hem even installeren, even zonder camera, en dan ga ik zelfs jullie het eindresultaat laten zien en laten horen. Hoi, daar ben ik weer. Ik heb hier YouTube, hier mijn streamers waar ik dus mee opneem. En we gaan het even laten zien, zie je de micro hier, ik ga hem even insteken. Klop. Andere kant. Go, zie je dan. En de rechterwerking aan de rechter. Oké, laten we even in het opnameprogramma even de settings aanpassen van de micro. Zo. Zo aangepast. Even zitten. Oh, iets langer. Dat is gewoon een tussen. Maar een regenboog vind ik cool. Oké, laten we dan even gaan testen.
Test even. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Wat doet het niet meer? Hallo? Hallo? Even kijken. Hallo. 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 De lampen vallen nu wel, kijk je. De lamp valt uit. Hallo. Mijn micro doet het precies wel. Hallo. Hallo. Ik kan nog even verder testen. Hallo. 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 Ik ga even de opname doen. Ik ben zo bij u terug. Ik ga even de goed testen. Testopnametjes. Oké, ben ik weer. Ik heb het even getest. En hij is redelijk goed. Nu hier zit, hier is een micro. En daar loopt het geluid. Wacht, ik ga het even zien. Dat is het geluid dat ik alles hoort. Dus ik ben even heel blij mee en weer. Heel blij mee. Dus ik wil jullie hierbij bedanken voor het kijken voor deze video. Ik hoop dat jullie leuk vinden om het video te liken en te abonneren op mijn kanaal hier beneden als je het hebt gedaan. Komt nu in beeld tot meer dan, wat was het? We gaan even kijken. Ik heb erop geslagen wat het laatste was. Dus dat meer dan, laten we zoeken. Tot meer dan 81,6% is niet geabonneerd. Bij iedereen van klikt er nu op de ruiken. Op je maakt de grijze uit dat er 0% niet geabonneerd staat, 100% geabonneerd. En dan halen we misschien voor 2025, als jullie een beetje door doen, de 1000 of 10.000 of de 15.000 abonnees. Ja, misschien wel. Dus dat. Dat wil je toch niet missen. Dat ik hier een dikke video kan maken en abonneren en gewoon sowieso. Want dan kan ik voor jullie een betere content maken, kan ik een stapje hoger gaan en dan is het des te beter. Dus dan, blijf kijken, tot de volgende. Ik hoop dat jullie het leuk vonden, deze nieuwe micro-unboxing video. En ik zei, af en toe zitten wat shit, als je het zo moet noemen. Er zitten wel kleine prul dingen in de unbox tussen, maar ik wil veel mogelijk unbox hebben. Wat ik dan nog denk, dit is net video waardig, zou ik maar zeggen. En hier en daar zitten dan ook wat dikke en dure en dikke dingen en dure dingen en... Er zit er wel iets cools bij, waar veel mensen vanzelf op gaan klikken. Dus nu zijn er al twee micro's die ik heb gepakt achter elkaar. Geen samenwerking met de bedrijven. Maar ik hoop het allemaal zelf en toch doe ik er een unboxing video van maken. Om dan proberen ooit terug te verdienen. En zo reclame te hebben, samenwerkingen. Ja, maar dat heb ik nog altijd niet. Nu voor dat. Alsjeblieft, sorry dat ik deze keer terugbetaal. Dit allemaal terugverdien. Want ik blijf het eerste keer blijf instigheid, dat zeggen ze zo. Even kijken, ik hoop dat jullie het leuk vonden. En abonneer zeker, dat ik ook beter content maak. Je weet wat je te doen staat. Kijk maar hier. 81,6% niet geabonneerd, wat ik later nog van gisteren heb gezien. Dus alsjeblieft, abonneer even. Bedankt. Later.